Bij tredjen invallen in Ljouwert binnen auto's, boten en jild in beslagnaam. 4 mensen binnen aanhouden omdat ze vertocht worden van het wietwasken van jild. 2 mensen zoenen belutsen wezen bij drugshandel. Voor de invallen van politie, Fiat en het Iepenbeer ministerie wienen het 200 man inschakelen. Reetrieder Sven Kramer had een nieuwe sponsor. Hij gaat verder bij Team Brand Loyalty, de ploeg van coach Jacques Ory. Morgen tekent Kramer het contract. Hij werd ploeggenoot van Stefan Groothuis en Jan Smekers. De moenen van boeren mat op de Rijksmonumentenlijst blijven, vindt de Raad voor Cultuur. Het probleem is dat er net genoeg originele elementen meer oer binnen. 2 lien baanden de moenen vol slijn aan. Maar de Raad voor Cultuur vindt dat de bouwkundige structuur en het plak in het dorp genoeg reden is om de moenen op de monumentenlijst te houden. Het is vannacht heel bewolkt. Het wordt zo'n graden en de wind komt uit het noordwesten. Morgen 13 graden, een matige wind uit het noordwesten en de zin is erbij.